kan het niet goed naar, ik doe nog eens zo. Homo! Sexy! Als je dingen tegen hem maakt, dan zie je tegen zijn bril aan gooien. En we doen het voor mijn achterweg. Ik wil hem zien, ik wil hem zien. Doe je dat zo lang om dat op te halen? Ben je aan het foto aan het maken? Kijken! Kijken! Hand terug, hand terug. Oh! Ik heb hem niet Haal die gepakt. ene toch die tering domme. Kijken! Doe je dat? Nee, wacht. Nee! Nee. Haal hem terug, haal hem terug. Ik wil hem laten zien. Ik wil Ben hem het laten filmen. Bart! Ben het filmen. Kijk, hier moet je kijken. Als je hier drukt, dan gaat de foto maken. En je moet hier drukken. Dan krijg je de foto's te zien. Ja, kan wel.